Ik hou heimwee naar cowboyverhalen. De cowboys tegen de indianen. De ridders tegen de bandieten. De mensen tegen de dieren. De stormtroopers tegen de Jedi's. Goed tegen slecht. Wit tegen zwart. Maar wit bestaat niet meer. En zwart bestaat niet meer. Er is alleen nog maar grijs. Een nietszeggende kleur dat niets duidt. En alles is dubbel. Heeft twee kanten. En is zo te bediscussiëren dat je regelrecht de verveling invalt. Gapende gezichten kijken herhalingen van televisieprogramma's. Geen Bijbel of Koran dat ons op het goede pad houdt. Want er is geen goed. En ook geen slecht. Slechts een hele dikke middenlijn waarbinnen jij jouw leven mag dansen. En mocht je ervan afvallen? Geen punt. Je mag het altijd weer meedoen. Met iedereen een nieuwe kans. Steeds een nieuwe kans. Iedereen bezaaid met mogelijkheden. En oogsten hoeft niet. Het gaat alleen om groei, de ontwikkeling. De weg er naartoe. En zo knikken naar elkaar. En zeggen dat het wel lekker weer is. Dat het eindelijk lente, de zomer of herfst is geworden. En het eigenlijk wel lekker is. Terwijl het buiten giet. De hemel open staat. Leeg loopt. Terwijl het zand modder is geworden. Grijze modder.